Partners van Limburg Vandaag zijn Kastelein Fashion en Dennenbeek, Ovoer, Marijke Paradiek Hair and Beauty, Brand en Ons Huis Reuver. Welkom terug bij dit gedeelte van Limburg Vandaag. En we beginnen dit gedeelte van Limburg Vandaag met een hele bijzondere gebeurtenis die aanstaande vrijdag gaat plaatsvinden in de bossen van Schin op Geul. En gewoon een klein stukje natuur teruggeven. En wat we daarmee bedoelen, dat ziet je in Dierenpaleis. Ja, en bij me op de bank zit Saskia Thijssen, wekelijks de gast van de dierenbescherming, en Sil Jansen van het Natuurhulpcentrum van Opglabeek. Welkom. Dat stukje natuur, dat gaan we zo meteen uitleggen hoe dat zit. Maar Saskia, allereerst wil ik jou vragen. We hebben deze week in de krant kunnen lezen dat de dierenbescherming een nieuw centrum gaat plaatsen in Borren. Klopt. En dat heeft nogal wat kritiek veroorzaakt. Ja, we gaan inderdaad in Borren het dierenbeschermingscentrum bouwen. En dat is een heel nieuw project, waarmee we echt als dierenbescherming de komende jaren dierenwelzijn gewoon naar een hoger niveau willen tillen. Nu zijn we echt heel erg bezig op dieren in nood te helpen. Maar wij merken vaak dat mensen toch struikelen over een stukje preventie, educatie. En dat zijn eigenlijk taken die wij in het dierenbeschermingscentrum heel veel aandacht aan hopen te besteden. Ja. Zoals gezegd, het is een nieuw centrum. Het is nog nergens in Nederland. Dus wij snappen dat dat toch best vaak vragen bij mensen oproept. En doordat wellicht niet alle communicatie altijd op dezelfde manier naar buiten wordt gebracht, kunnen daar vragen bij mensen ontstaan. Ja, en die vragen ontstaan natuurlijk over de locatie. Want het is in een natuurgebied waar dat centrum dus plaats gaat vinden. Klopt. En waarom op dat plekje en bijvoorbeeld niet op een industrieterrein? Nou, wat wij in het dierenbeschermingscentrum heel belangrijk vinden, is ook dat natuur en mens en dierenvrienden en natuurvrienden elkaar ontmoeten. En dat het een mooie plek wordt voor mensen, voor dieren. En dat kun je op een industrieterrein, krijg je natuurlijk nooit voor elkaar. Een mooi gebied, bijvoorbeeld een ecologisch park, waar heel veel ruimte is voor wilde dieren, om zich daar ook te vestigen. Dat krijg je in een bedrijventerrein, krijg je dat niet voor elkaar, maar daar wel. Maar wordt er ook zorg gedragen voor de dieren die er op dit moment op dat natuurgebied dus leven? Ja, uiteraard. We zijn in gesprek ook samen met natuurorganisaties. We bedenken dit project natuurlijk niet alleen. Bijvoorbeeld met Stichting Natuurmonumenten kijken wij dus van wat is een goede locatie, welke dieren leven daar en hoe kunnen we nou het leefgebied van die dieren met zoveel respect mogelijk behouden. Denk bijvoorbeeld, in de krant ook dat er vleermuizen leven. Zoals je al aangaf, je kunt bijvoorbeeld mooie kiertjes maken in je centrum, waardoor de vleermuizen daar naar binnen kunnen vliegen en zich daar kunnen nestelen. Dus de dierenbescherming houdt er overal rekening mee. Vooral met de dieren uiteraard. Nou, goed zo. Ja, want aanstaande vrijdag een hele bijzondere gebeurtenis in Nederlands Limburg. Wat gaat er gebeuren? Ja, wij gaan eigenlijk voor de eerste keer 20 uilen. Dat zijn, we noemen dat gerevalideerde uilen. Of uilen die eigenlijk gewond zijn opgehaald door onze vrijwilligers. Die zijn hersteld. Die zijn hersteld in het natuurhulpcentrum waar Sil werkzaam is. En die uilen worden nu weer vrijgelaten in de natuur. Hoe komen die dieren dan bij jullie terecht, Sil? Ja, dus we krijgen per jaar in Opglabeek 7700 dieren binnen. Een aantal daarvan komt uit Nederlands Limburg. Hebben we het dan echt over 7700 vogels? Nee, het gaat over van alles. Okay. Van vogels over eekhoorntjes tot apen, slangen. Het kan van alles zijn. Nu, de inheemse wilde dieren die in nood geraken in Nederlands Limburg zijn er een heel aantal die via de dierenbescherming tot bij ons geraken. We hebben op Opglabeek een heuse dierenkliniek, zeg maar. Alle faciliteiten zijn aanwezig om dieren zo goed mogelijk te verzorgen. We hebben daar heel veel ervaring in. We zijn daar behoorlijk goed in, al zeg ik het zelf. Maar de resultaten zijn er. En dat maakt op zeker ogenblik zijn een aantal dieren genezen. En dan kan je terug naar de natuur ermee. En we vinden het belangrijk dat de mensen zien wat we doen. En dat mensen eens kunnen zien dat dieren ook terug naar de natuur gebracht worden. Want heel veel mensen leveren inspanningen om een dier te signaleren, om dieren op te halen. En dan vinden we het ook belangrijk dat zeker als we dan zo'n grote groep uilen hebben die klaar zijn, om daar de mensen de gelegenheid toe te geven om daar mee van te genieten als die terug naar huis gaan, die dieren. Ja, en dat gaat vrijdag dus gebeuren. Hoe komen die beesten komen natuurlijk bij jullie terecht doordat mensen dat signaleren. In welke situatie zitten de dieren dan? Dat zijn heel uiteenlopende situaties. Het kan zijn dat er ergens een boom omgewaaid is met een nest jonge uiltjes in. Het kan zijn dat er een uil tegen de ruit gevlogen is. Een ander heeft de vleugel gebroken. Allemaal diverse problemen. Maar wat ze wel allemaal gelijkaardig hebben, deze uilen, dit zijn allemaal jonge uilen van dit jaar.
En daarom houden we die ook, sparen we die uilen op, zeg maar, tot ongeveer half september, omdat op dat ogenblik de landbouwers gaan oogsten. En die jonge uilen hebben eigenlijk nog nooit in de vrije natuur zelf moeten jagen. Maar omdat de landbouwers nu gaan oogsten, liggen de velden er kaal bij. En op die velden liggen nog restjes granen en maïs. Ja. De muizen lopen die kale velden op, want die denken lekkere graantjes eten. Maar die zitten wel open en bloot, die kunnen niet zo snel weg. En de uilen die nog nooit gejaagd hebben, die hebben wel in de kooien al levende muizen gepakt en zo. Maar die uilen die kunnen nu heel makkelijk op die velden terecht om diverse pogingen te ondernemen om een muis te verschalken. En daarom dat we die uilen nu lossen en daarom ook dat we ze opsparen, die jonge uilen, tot half september. En ze komen bij opvangouders terecht, hè, als ze dus gevonden zijn. Hoe gaat het dan verder? Want je moet ze dus voeden. Ja, dus we hebben enerzijds de diergeneeskundige kant van de zaak, maar anderzijds hebben die jonge uilen ook heel vaak voeding nodig die hen aangereikt wordt. Er zijn dieren die al zelf eten, maar heel vaak zijn ze nog te klein. En moeten we echt mensen hebben die die dieren stukjes vlees geven en zo. En wij werken met zorgouders, noemen we dat. Het zijn mensen die in beurtrollen zitten en die in groepjes van 5, 6, 7, afhankelijk van hoe druk het is, ons centrum bevolken. Van 's morgens vroeg tot een stuk in de nacht zijn er zo groepjes die elkaar afwisselen. Van maandagmorgen tot zondagavond. En die dieren krijgen zo de verzorging die ze nodig hebben. Ja, maar ik kan me voorstellen dat dat stukje voeding heel noodzakelijk is. Maar je zegt net van, ze moeten leren jagen. Maar hoe leren ze dat dan? Leren jagen, dat gebeurt dan weer in grote kooien, waar in het begin een grote plastic bak in staat. Daar worden eerst dode muisjes ingezet, die ze heel makkelijk kunnen pakken. Daarna worden er levende muizen ingezet. Als ze dat goed kunnen, dan wordt die plastic bak weggehaald. En dan moeten ze echt in die heel grote vliegkooien leren vliegen en die muizen verschalken. En als ze dat goed doen, dan is het tijd voor de volgende stap. En die gaan we aanstaande vrijdag zetten. Saskia, krijgen jullie ook meldingen van vogels, van uilen bij de dierenbescherming? Ja, krijgen we met regelmaat. Met name in het voorjaar zien we altijd een piek. Bijvoorbeeld als jonge vogels leren vliegen. Een jonge vogel die kan wel eens uit het nestje vallen en die heeft dan even tijd nodig om te leren vliegen. Echter, sommige dieren vallen bijvoorbeeld uit het nest, breken een vleugel. En zo'n dieren hebben natuurlijk in de natuur geen kans om te overleven. Ja. Dus we zijn altijd heel blij als mensen dan de dierenbescherming bellen. Onze dierenambulance komt de vogel dan ophalen en brengt hem dan naar het natuurhulpcentrum. Waar hij dus op alle medische zorg kan rekenen die nodig is. Maar ze brengen ze dus naar het natuurhulpcentrum in Opglabeek. Maar dat is België. Waarom in België? Het kantoor van de dierenbescherming zit in Limburg. Ons werkgebied is eigenlijk met name regio Zuid-Limburg. Dus Opglabeek is voor ons heel dichtbij. Schat vanaf Maastricht ongeveer 25 kilometer. Bovendien, verder in Nederland is geen opvang voor vogels die zo gespecialiseerd is als het natuurhulpcentrum in Opglabeek. Wat Sil ook zegt, qua medische zorg, qua expertise, qua kennis van mensen, is er in Nederland geen vogelopvang die daaraan kan tippen. En dan zijn we blij met onze Belgische buren. Hè? Wij doen het voor de natuur, wij doen het... Ja, absoluut. Want of die uil in Nederlands Limburg gekwetst raakt of bij ons, de Maas houdt hem echt niet tegen. Dus we zijn heel blij dat we ook voor de Nederlandse dieren iets kunnen betekenen. Ja. Ik kan me ook voorstellen, het is een heel proces waar jullie dus heel druk bezig zijn met het opvoeden van de dieren. En dan zo'n vrijlating, dat zal toch best wel wat met je doen? Dat doet Ik ben 36 jaar met die dieren bezig in het Natuurhulpcentrum, maar die vrijlatingen, dat zijn nog altijd de mooiste momenten. Want van het ogenblik dat er een wagen stopt en de deur open gaat en een ziek dier binnengebracht wordt, tot dit is dat het enige waar we voor werken. Dat is om die dieren zo goed en zo snel mogelijk terug thuis te kunnen brengen. Want we zeggen altijd, het Natuurhulpcentrum is een huis voor wilde dieren, maar de natuur is een thuis voor wilde dieren en die zijn nergens beter dan thuis. Dus zijn we heel blij dat we ze terug naar huis kunnen brengen. Maar hoe weet je dat ze er klaar voor zijn om de wijde wereld weer in te trekken? Ja, dat zien we echt in die kooi. We hebben mensen die dieren observeren en die echt wel kijken van die doet het goed, die doet het minder goed. En die dieren worden direct uitgevist die echt klaar zijn. En de anderen die moeten nog een tijdje oefenen. Dus we zijn echt wel zeker. Ook de ervaringen doorheen al die jaren zorgt ervoor dat we weten, want die dieren krijgen allemaal een wetenschappelijke ring om. Dus nu ook die uilen die vrijdag gelost zijn, die hebben allemaal een ringetje om. In dit geval dus van de Nederlandse vogelringers. En we krijgen daar vroeg of laat een berichtje van als die uil ergens dood gevonden wordt. En we hopen dat het nog jaren duurt natuurlijk. Okay. Maar uit ervaring weten we dat die dieren het in de natuur heel goed doen. Ja, nou, een hele mooie gebeurtenis dus aanstaande vrijdag. Dank jullie wel dat jullie dit wilden toelichten. En wilt je er allemaal bij zijn, krijg je meer informatie via www.tvl.be.
tvl.nl. Ja, en ik ga ook gezegd, ik mag een aantal dingen weggeven. Ook deze keer kent Roy van den Broek nog de winnaar van Doorzit Muziek in het grote, eigenlijk de grote wedstrijd ter plaatsvond bij TV Limburg. Maakte hem een einde keer een grote ster. En 2 weken geleden waren nog te zien tijdens het jubileumconcert van Beppie in Ahoy. Geer kent dus een gratis CD toegestuurd krijgen. Even een mailtje sturen naar limburgvandaag@tvl.nl en dan kent je toes je eigen feestje boeien. En inmiddels is Huub Adriaans weer mee op de bank komen zitten. En dat feestje kon vooral bij dik boeien, hè? Proficiat. Ja, dankjewel. 10-jarig jubileum, dat is toch niet niks, hè? Nee, dat gaat ontzettend snel. Maar dat is in die 10 jaar ook heel erg veel gebeurd. Dus, en de vluchttijden. 10 jaar tijd heel veel gebeurd, maar wie is het allemaal begonnen? Het dialect heb ze het aan overdenken. Ja, ik wil ook wel eens weten wie sinds ze een beetje bij de zangcarrière is gekomen. Nou, als klein mannetje, en dan heb ze het over een jong van 7, 8 jaar. Had ze muziekles op school en er stond er een drumstel. En we hadden van die HD-potloden. En ik was altijd te trommelen op het tafeltje. En dan zag de leraar, Huppie, je maakt die houtskool van binnen maak je stuk. En toen was bij de muziekles, ja, wie van jullie kan drummen? Al die kinderen, Huppie. Maar ik had nooit gedrumd. Ik denk, ja, ga ik er maar achter zitten. En dus ik ga het houden op die trommeltjes. Maar het viel de muziekleraar wel op dat ik dan muzikaal was. En hij had voorgesteld, ja, daar moet je iets mee doen. Ik denk, ja, dan ga ze maar bij de plaatselijke harmonie, bij de drumband. Maar dat beviel me niet. Dat is niet mijn ding. Nee, want als ze kunnen drummen, wil niet zeggen dat ze heel goed kan zingen. Nee, en ja, daar ben ik iets later achtergekomen. Elvis was een grote favoriet. En we zien toen met een grote familie. Met de 8 kinderen. En die ben op één na de jongste. Daar zaten ze me boven op de salontafel. En dan moest ik Elvis nadoen. Dus met de bandjes toe en nog zingen. En die dacht, die vinden me echt goed. Maar ze waren me eigenlijk meer roede lachen. Maar dat gebeurt tegenwoordig niet meer, hè? Na 10 jaar ervaring. Dat ze goed lachen. Ze zijn alleen maar heel erg blij met die stem. Ja. Als ze nu terugkijkt... Ja, nee, eerst wil ik natuurlijk wie best in het dialect aan terechtkomen. Want Elvis is ook nog niet Maastrichts dialect, hè? Nee, ik heb er nou eigenlijk een gospelkoor metgezongen. Pop, rock, blues. En het laatste was dus ook een bluesband. En toen begon ze in een café. Sorry. En in een café, daar ben ik eigenlijk het dialect gaan schrijven. Omdat we hadden de café in het centrum van Maastricht. En ik dacht, ja, de kids zijn niet achterblijven. En dat was vrij vlot aangeslagen. En maar wie moet ik dat dan zien? Denk ze van, goh, gewoon eens stemming in de boot brengen. Ik pak me de microfoon en ik begin? Ja, zo is het eigenlijk wel gegaan. Ja. Eerst met zingen met aantal liedjes. En toen ben ik over actualiteiten gaan schrijven, MVV. Het dreigde te gaan stoppen, dus Together Forever, MVV. Een single uitgebracht. Het Gaaslampen leeg. Ja, Mien leeft man, dat was wel mijn eerste dialectnummer. Maar ja, blijkbaar vonden de mensen het mooi. In het bijzonder Johnny Blanco. Die had ik vaker uitgenodigd om bij ons te komen optreden. En die is op een goede middag naar binnen gekomen en die zei, goh, Huub, mag ik technisch begeleiden in de studio. En dan gaan we samen een album opnemen. Ja, toen voelde ze zich heel vereerd. Ja, maar ik wist zo niet wat ik daarvan moest denken. En ik speelde nog steeds in die band. En die verklaarde me van, ja, Huub, die en dialect, alsjeblieft, jongen, laat dat toch liggen. Ja, dat was allemaal stevig blues en rock. Maar ik heb dat gedaan. En ja, 8 à 9 van de 10 nummers, ja, die schrijf ik zelf. Dus ik kost wel ontzettend veel kwijt over mijn eigen verleden, de dingen wat ze met maakt. Wie ze nou het leven, wie ze in het leven stijgen, wie ze er nou los. Ja, dus en, ja, dat is goed aangeslagen. Al die mooie momenten hebben voor mooie nummers gezorgd. Daar hebben we allemaal weer plezier van, toch? Ja, dank je. Als je kijkt naar die 10 jaar, wat is dan het mooiste wat ze hebben metgemaakt? In die 10 jaar? Dat is toch sowieso het liedje wat ik heb geschreven voor de oudste zoon Sascha. Kinderen met loer naar voren. En het heeft ermee te maken. Ik heb dus een bewogen leven gehad, ook als kind zijnde. Leuke dingen, maar zeer zeker ook minder leuke dingen. En ik had zeggen, wat kan ik mijn kinderen metgeven? Dat is toch hun eigen levenservaring. Ja. En zo is het liedje tot stand gekomen. Dus, en hoe hebben ze nu van Sascha? Maar daar hebben ze inmiddels 3. Ja, inderdaad. Sascha, Elja en Josja. Zie je ook die muzikale talenten terug in die kinderen? Ja, de creativiteit. Ze hebben ontzettend veel fantasie. En op het moment dat ik met de kinderen aan het spelen ben, trappeer ik erop dat ik gewoon metga in hun fantasie. Nou, fantasie is belangrijk, dromen hebben. Ja, ze geloven gewoon hoe ze mee bezig zijn dus in die fantasie. En dat maakt al veel. En aan Sascha merk ik inderdaad wel het muzikale redag even
kort pianoles genomen. Maar het is in principe te jong. Je moet vooral spelen, plezier hebben. Ja. En ik ben ervan overtuigd. En zeker ieder ouder zou dat moeten doen. Het is niet vanzelfsprekend als de vader een goede voetballer is, tot de zoon dan ook bij de geboorte al voetbalschoentjes moet krijgen. Misschien zelfs even een ballet of wordt er dat zanger. is absoluut waar. En de kunst van een goede ouder is denk ik toch zoeken waar de talenten en vaardigheden liggen en daarin bij te sturen. Ja. Misschien is dat muziek. Het zit Dat er is wel in. heel mooi gezegd. Er zit zich ook, hij is veel bezig met de jeugd, maar er zit zich ook heel erg in voor goede doelen. Ja, dat klopt. Waarom heb ze daarvoor gekozen? Ja, dat is als een rode draad, zal ik maar zeggen, door mijn leven gegaan. Hè. Als kind zijnde, trok me dat aan. Lui wat leid hadden. Dus pijn, verdriet, problemen. Maar ook andersom. Dus, en zeker met probleemjongeren trok me dat aan. En noem het zingen. Dan krijg je wel e-mails van lui die wat in de problemen zitten. Ouders, maar ook kinderen. En van in de boetekant Suze Dix veel beter. Ja. En ik krijg daar gigantisch veel voor terug, maar ook inspiratie van mijn muziek. Mooi. Ja, maar de Pien en de Leid gewoon voor dit weekend dus allemaal aan de kant zetten, want dan is er een groot feest op de Merit in Maastricht. Ja, precies. Wat gaat er allemaal gebeuren? Nou, sowieso het 10-jarige artiestenbestaan. We gaan daar kunnen een verzamelalbum met de beste nummers. Ja, dat is heel moeilijk. Ik heb een oproep gedaan via Facebook. En daar heb ik ook heel kritisch samen met het studio naar gekeken. En daar hebben we toch de beste nummers uitgepakt. En daar komen nog 3 nieuwe nummers bij. Een en al feest het weekend. Ja. We kunnen dus inderdaad kennis maken met een nieuwe album. Maar wat gaat er aan artiesten dichtbij staan natuurlijk als hoofdact. Maar er zijn ook nog andere collega's wat we kunnen beluisteren. Nou, zal we eerst beginnen met de zaterdag. Heel graag. De zaterdag staat in de teken van het 10-jarig jubileum. Maar ik dan samen met Falcon Radio de fanclubavond. Daar komen diverse Limburgse artiesten die willen van niet verraaien op de zaterdag. En op zondag staat in het teken van culturele hoofdstad Maastricht. En ik ben langs een aantal basisscholen geweest. En bejaardenhuizen. Daar heb ik een liedje aangeleerd. Gong naar de Merit en Kok en Kooi. Dat is van 1894. Dat is van vroeger. Hè? Met mijn gitaar. En daar zitten ook een bepaalde gebaren bij. Die hebben de kinderen geleerd. En die willen we dus met een paar honderd kinderen op de Merit ook gewoon brengen. En op die manier eigenlijk de oude cultuur overdragen aan de nieuwe generatie. Ik kreeg nu al kippenvel bij de gedachte. Maar weet je wat ook leuk is? Ik weet niet hoe ze vroeger met hebben gespeeld, maar nu zitten ze allemaal aan de Game Boy of aan de iPad. Toen heb ik gezien, ik heb met 2 kinderen bij me. Ja, die maken nog ieder ruizing. Ik moet aan de iPad van dat is tegenwoordig 3,5. Spreek het aan per hoed, maar weet wel heel goed wat er bedoelt. Nou, dat willen we daar niet gaan doen. We willen spelletjes doen, peperkoekhappen, zakspringen, bliklopen. Maar ze gewoon dus ook echte prijzen winnen. Dus, en dit is met doen? Ja, nu tussen het seks. Jawel, ik ga gewoon in de keer met hem, van in zo'n jutte zak en dan ga ik springen van de ene kant naar het podium en naar de andere kant. Het wordt gewoon één groot feest. Weekend, we kunnen er allemaal bij zijn op de Merit in Maastricht. Maar nu gaat ze nog een heel bijzonder nummer voor ons zingen, want gisteren heb ze dat eigenlijk afgemaakt. Ja, dat heb ik. Het is gigantisch druk, omdat ik ben bezig met het project tegen eenzaamheid en daar duik ik 20, 24 uur per week in samenwerking met het Leger des Heils. Dat is bedoeld voor alle mensen. En eenzaamheid is niet zozeer van lui die wat alleen wonen, maar in een gezin, een groot gezin, kan ook een kind zich alleen voelen. Dus daar heb ik een project voor bedacht en uitgewerkt. De liedjes komen erbij, het musical, 13 musicalvoorstellingen dit jaar nog maken met spelen, eigen theatervoorstelling. Dus op het laatste moment was het liedje klaar. Dat heb ik gisteren doorgemaild gekregen. Gisteravond heb ik nog gerepeteerd. Maar ik wil niet TV Limburg onthouden om de primeur voor u te gaan zingen. En daar zijn we dich ontzettend dankbaar voor. Neem lekker plaats. Drink er nog even een slukje water. Ja, ik heb zin erin. Dus en ik denk dat ze dat beetje dan nog stiekem weddig hebt staan. Ja, niet stiekem. Ik laat dat gewoon zien. En misschien uit de kijkers ook nog met kunnen lezen. Oh, goed zo. Dan, als ze het nu goed brengt, dan zingen we zondag en zaterdag lekker allemaal met dich mee. Ja, dan gaan we van de boot. Goed. Neem lekker plaats. Ja, zo ziet je 10 jaar. Wat gaat dat toch ontzettend snel. 10 jaar jubileum van Huub Adriaans. En 10 jaar lang Brinkeros al kippenvel. En misschien gaat er dat nu ook doen met zijn nieuw nummer. Wat er gisteren dus het afgemaakt. Zijn briefje gaat erbij, maar je gaat wel genieten. Het liedje ga ik noets toe ze weg.
dat veel beloofde voor altijd. En heel de wereld mag het weten. Ik wilde knoetsen en nooit meer kwijt. Maar toch kan het opeens gebeuren. Het leven deed soms heel veel pijn. Een ongeluk zit in een hoekje. Ik weet wie blijft staan ganz alleen. Ga nooit toe ze weg, maar zeg eerst gauw zoveel van die. Want ooit komt een dag, dat moment, dan moest de zon dan weer. Ik hoop op die tijd nog heel lang te wachten. En zolang als ik nog leef, zeg ik die alle dag, wie wil ik die geef. Nee, ik moet er niet aan denken. Maar die angst zit in mijn hart. Zou in mijn tranen gaan verdrinken. En mijn leven kleurt aan zwart. En dan wil ik die steeds weer zeggen. Het liefste iedere dag maar weer. Ik zal altijd van dich houden. Dat is wat ik dich ook nu zweer. Ga nooit doe ze weg, maar zeg eerst gauw zoveel van die. Want ooit komt een dag, het moment, dan moest de zon dan weer. Ik hoop op die tijd nog heel lang te wachten. En zolang als ik nog leef, zeg ik die alle dag, wie wil ik die geef. Ga nooit toe ze weg, maar zeg eerst gauw zoveel van die. Want ooit komt een dag, het moment, dan moest de zon dan weer. Ik hoop op die tijd nog heel lang te wachten. Maar zolang als ik nog leef, zeg ik die alle dag, wie wil ik die geef. Zeg ik die alle dag, wie wil ik die geef. Wauw, ontzettend mooi. Huub Adriaans. Ja, wat ik ook heel mooi vind, zijn de twee gasten die bij mij op de bank zitten. Ik ben echt ontzettend trots op hen. Want ze zijn deze zomer met 19 jongeren in totaal naar Zuid-Frankrijk afgereisd. En niet voor door lekker te relaxen, nee, om door de Mont Ventoux te beklimmen. En dat is toch niet zomaar iets, hè? Cliff Henne en Nicky de Jonge, welkom. Jij bent een fanatiek wielrenner. Ja. Maar hoe kom je dan op het idee om zo'n mooi project op te zetten? Nou ja, goed, ik werk bij Gasthof. Dat is een organisatie van Koraalgroep. En ja, goed, een hele hoop stress gehad op mijn werk in een bepaalde periode. Rondom de kinderen. En ik ben zelf het fietsenrijden voor de Fromberg. En op een bepaald moment denk ik, god, die ontspanning die ik zelf vind in het fietsen, dat zou ook leuk zijn. En misschien ook goed kunnen werken bij onze kinderen, bij onze jongeren. Om ze wat meer te laten ontspannen, om stress kwijt te kunnen. Ja, maar ook om andere dingen te doen, doelen te stellen. Nou goed, en dan ontstaat een heel programma en ideeën. Nou ja, die ga je delen met je directie. Die zijn zeer enthousiast. Ja, en de jongeren waar je het over hebt, dat zijn jongeren met een lichte beperking, waaronder ook Nicky. Ja. Waar moet ik dan aan denken? Nou, dat zijn jongeren met leerachterstand, leerproblemen, lichtverstandelijke beperking. Een bepaalde IQ-grens hebben ze. Ja, echte gedragsproblemen, psychische problemen. Denk aan de ADHD, de autismus, PDD-NOS, wat de hechtingsstoornis. Wij noemen het in de fietsploeg, noemen het wel eens Ferrari-kinderen. Kinderen die van 0 tot 300 in 2 seconden kunnen gaan.
zonder een enkele reden. Althans, voor ons zonder een enkele reden. Dus het is wel een speciaal groepje waar we mee op pad zijn geweest. Nicky, wat dacht jij toen Cliff naar jou toe kwam zo van... wij gaan de hoogste berg van Zuid-Frankrijk beklimmen? Ja, het was voor mij, de eerste indruk was voor mij wel goed. Ik heb zelf ben ik ook een fietser, alleen dan bergaf, dat noemen ze ook wel downhill. En ik zag die flyers hangen en toen had ik wel zoiets van, ja, dat spreekt me wel aan. Ik wil eens een keer wat anders, ik wil dat toch gaan combineren. Maar bergaf is heel anders dan bergop. Ja, klopt. Bergaf heeft veel snelheid. En bergop is gewoon heel vermoeiend, zwaar trappen. En dan moet ik er toch altijd bij na gaan denken van als ik bergop ga fietsen. Goed schakelen, rustig aan, tempo, gewoon erin blijven houden. Zoals ik het hoor heb je al heel erg veel geleerd. Ja. Er is een mooie reportage over gemaakt van NTR. Klopt. Daar ben jij ontzettend veel gevolgd. We gaan eens even kijken naar een klein stukje daarvan. Je kin een klein beetje omhoog, ja. Heel klein beetje draaien. Zo ja. Oké. Heb je de berg gezien? Ja, die ligt daar. Kijk voor mij. Dus nou gewoon flink doorrijden, niet stoppen, gewoon in één stukje berg op. Dan kom je er vanzelf aan. Goed jongen! Hey! Geweldig! Nicky! We zijn boven! Gezamenlijk zeker, hè? Absoluut. Ik krijg er kippenvel van als ik dat moment zie. Wat ging er op dat moment door je heen? Ja, van alles. Moeilijk te beschrijven. Er gingen gewoon zoveel dingen tegelijkertijd. Je bent de berg boven gekomen. Dat is een hele topprestatie. Je gaat toch denken van, ik heb het gedaan voor de mensen die het project hebben ontwikkeld. Voor de mensen thuis, voor familie, vrienden. Ja, en dan voor mijn opa die vorig jaar december is overleden. Dan doe je dat dan toch ook wel een stukje voor. Wat ontzettend mooi dat je dat daar ook voor wil doen. Ja. Hè? Hoe was het om zo gevolgd te worden door de tv? De eerste indruk voor mij was toch spannend, kriebels in de buik. En daarna in de loop van de tijd werd het wat rustiger. Ja. Maar ook met moeilijke momenten hè? En emoties heb je die tv op je snuffert. Ja, dat is toch wel, aan de ene kant vind ik dat toch wel vervelend als dat dan toch gebeurt. Maar ik probeer me er altijd heel rustig onder te houden. Gewoon zeggen van wat mij opkomt en dan gewoon rustig proberen te houden. En gewoon je gevoel uiten. Ja. Altijd lukt dat nooit. Maar ik probeer dat toch zo regelmatig te doen. Wat was je moeilijkste moment? Toen ik boven op de berg was, toen deed het mij toch wel, diep van binnen raakte het mij toch wel. Ja. Nou mooi. Cliff, hoe kijk je terug op dit mooie project? Ja, super trots. Super trots op de kinderen, maar ook super trots op de mensen die het samen met ons gedaan hebben. Want ja, je doet het niet alleen. Hè. Ik heb dit hele project samen opgestart met ook een collega-ploegleider, met John. Die zit ook hier in de zaal om te kijken. En ja, het maakt je als mens zoveel rijker. Het geeft je een bepaald gevoel naar de kinderen toe. Ja, het is ook lastig, wat Nicky zei, het is ook vaak moeilijk lastig te beschrijven. Er zat zo'n berg emotie voor onszelf ook in. Bovenop die berg, ja, dat was gewoon een super emotionele gebeurtenis. En ja, die dingen neem je mee. Die dingen neem je mee voor hun, maar ook voor jezelf. Ja. Ik moest op een bepaald moment, en dat heeft door het hele project wel een beetje gespeeld. Ik zat een keer in de auto, hoorde een nummer van Snow Patrol. En daar was een stukje songtekst in. En het zei, it is the journey that makes you strong. En ik denk dat je dat mooi kunt meenemen voor het hele project. Het was een reis fysiek naar Frankrijk toe. Maar het was voor hun ook een hele reis. Door alle emoties en door alle doelstellingen en door alles wat ze wilden bereiken. Ja, en dat voor ons ook. En dit mooie moment is dus vastgelegd in die documentaire. Die is al geweest, als ik het goed begrepen heb? 5 afleveringen zijn geweest. Die zijn terug te zien op Uitzending Gemist onder een bijzonder peloton, want dat is de titel van de documentaire. En zondag om 4:05 op Nederland 2 is de laatste aflevering. En dat is ook datgene waar jullie een stukje uit gezien hebben. En dat is ook de aflevering waar echt te zien is hoe alle kinderen hun einddoel bereiken. Hè? Het beklimmen van die Mont Ventoux. Ja, nou daar gaan we zeker allemaal naar kijken. Dank jullie wel dat jullie hier waren en heel veel succes, want jullie blijven ermee doorgaan, hè? Ja, heb ik net klopt. begrepen. Dank je wel. Ja, en zijn jullie ook een beetje voetbalfan? Fortuna-fans? Niet echt. Voor alle Fortuna-fans thuis, de
overname gaat dus definitief niet door. En dat wil ik toch eventjes mededelen, want we gaan het er straks over hebben in het nieuws. En zo zijn we langzaam aan het einde gekomen van deze Limburg vandaag. Morgen is Just er weer en dan zou ik zeggen, morgen weer een oor lang genieten. Bedankt voor het kijken, tot volgende keer. Partners van Limburg Vandaag zijn Kastelein Fashion en Dennenbeek, Ovoer, Marijke Paradiek Hair & Beauty, Brand en Ons Huis Reuver.